ben altijd een intensieve sporter geweest. Als ik kijk waar ik opgroeide in Engeland, was eigenlijk sport erg belangrijk. Atletiek, tennis, zwemmen, voetbal, rugby op een blauwe maandag. Dus ja, diverse sporten eigenlijk. Voetbal was mijn hoofd, want ik deed voetbal voor de school, maar ook voor een zondagsvereniging. Dus op zaterdag en zondag speelde ik wedstrijden voor twee verschillende verenigingen. Ja, dat was mijn passie. En dat gaat ook niet weg, gek genoeg. Er zijn heel veel mensen die laten denken van, god, dat je dan nog steeds van die sport houdt, ook al kan je het niet meer doen. Maar dat gaat niet weg, dat maakt niet uit. Ja, maar de eerste wedstrijd niks, hè, blijkbaar. Nee, dat is een bril niet, hè. Dat was een verschil, blijkbaar. Kom. Als wij scoren, dan allemaal terug. Als we scoren, allemaal terug. Eén keer. Daarna is door Oranje weer. Ja, dat zijn laten misleiden ze. Ja, één keer groen. Als we scoren. Ook een vermissing. Gelijk direct terug. Eén keer groen. En de volgende keer direct door Oranje weer. Groen. Nee, zo. Ja, maar laten we zeker. Ja, maar groen. Ik was toen 14. Dat is niks sexy's aan. Het is gewoon een domme val uit een boom. Ik ben vrij competitief ingesteld. Dus als een vriend van mij de boom in wil, en dan wil ik hoger. Ik wist direct dat het blijvend was, dat het serieus was. Gek genoeg had ik alleen mijn rug gebroken, plus een losse tand. Soms zit het altijd mee, hè? Ik heb een carrière gehad in de Rosso basketbal van 14 jaar als speler. Dus ik heb eigenlijk 5 WK's mee kunnen draaien. Ik ben een jaar of 7, 8 geleden gestopt met basketballen. Dat was gewoon voor alle redenen te druk, veel reizen, met mijn werk. Maar ik wilde ook weer teruggaan naar een sport waar ik toch eigenlijk veel van hou. Ik vind ook die kameraderie leuk. En ik vind ook dat met de ervaring die ik heb, kan ik dat ook teruggeven ook aan de spelers. En daar wil ik ook ruimte voor blijven houden. Dus ik weet niet hoe lang ik dat blijf doen, maar ik kan me voorstellen dat de volgende 10, 20, 30 jaar misschien wil doen.